Hallo, goedemorgen met Fine. Morgen, vrouw Fa. Ja, mami de boom. Papi. Ah, boy zo. Meisje, maar is dat voor Sabi Belly? Vrouw Jim Tori, Famaka. Is je arkitori, meisje, doe ze dat. Dus, atori, dit is spam. Vrouw. Atori, dit is spam, toe, zie, dus, mami. Bireka babi ko broka jusu tinaga di bate bi opo bitak mina bahora dis mora ako griselo la tumsin miati ne mutaret ja dus bireka tang Dios pigen darai kalako vrouw kalako no yere kapaladi lusu vrouw true Kim ha ja detak na dip to luseng. Mami schreef voor ons, dus dat was adomitaki. Dat was massen wat je using gibi wat zo is mes do des mes sen bericht to kon gibi. Was massen dat je using kon gibi was matagi bitachi. Wees je nepta. Nepta is nepta is de nieuwe maxilender voor de rechter. Ik heb ook de nieuwe maxilender. Ja, vrouw. Nepta, ja, je la de rechter. Abesje, panya kukusole kayara. Ja. Betagi, abesje la de rechter. Ja, de takada ma wat ala de rechter de mang de simbereka tak da asamo ni eruler. Asa na waruler de roulette tafel dape. Nee, die doet zo hoog van de dagen, want je ziet dat soort vrucht als een bongak van de mopo. Ja, corrupte boom, breng geen goede vruchten. Nee. Ja, agesa reslandende. Ja, met je pre-roulette. Ja, nepta, de kan wat pipi stanta daarbij. No, bitachi. Ja, dus kapala di lusu. Dus ik zeg hirsa de gofirao. Ja, corrupte bomen brengen geen goede vruchten. Dus if you have een corrupte inborst, probeer voor herstellen gedrag dat jere. Want tagalaga corrupte bomen, na zo'n porvrucht toe de chakore. Hoogmoed komt ten val. Je vader te je glijden te je brokkie godaat in de motor. Hallo.